Tegen klein mannen kunnen dat, hè? Ja. Kom eens hier, hè. Maar niet. Kom, Jim. Je broer. Onder sneeuwen. Ja. Ja. Maar Jim, tegen grote man kun je het, hè? Ja, maar niet tegen grote man. Doe dat. Aanval op Arno. Niemand op Arno. Juist wel, wacht. Nee. Kom hier, ja. Doe maar, hè. Hier komen. Nou. Oh. Zo wat, Jim? Ja. Leuk, hè? En? Je speelt in de sneeuw? Nee, niet doen. Je speelt in de sneeuw op school. Hé. Hey. Kijk, papi. Ja. Wat ik daar gevonden heb? Wat? Water. Is het bier? Maar nee, Ah, water. daar heb ik niet van doen. Kijk, daar is een stuk ijs in. Nee, doe het allemaal weg, kom. Ah, nee. Nee, Arno. Stop. Niet op mij doen. Pak het. Pak het. Doe maar eens, Jim. Oké. Ik ga Jim onder sneeuwen. Nu durf je niet, hè? Stop het. Stop.